van dezelfde fokker Kizu van Vank. Een merrieveulen wederom geboren op 20 mei bij GW Beurslag Laren. Kizu van Vank, en dat is het veulen wat dan teruggaat op diezelfde merrie, op die Van Zonnevank merrie, maar dit keer in de springrichting gefokt. Afstamming van Kizu van Vank is Fin-Fin, vervolgens Solitaire, dan Zaire Commandeur. Nee, ze mag nog even niet. Fin-Fin als vader van een veulen, altijd fijn, 1,60, gesprongen onder Roelof Bril. Fokwaarde 132 met een hoge betrouwbaarheid 92%. Goedgekeurde zolenwinst, ultimo. En we weten van de Fin-Fins dat ze erg snel zijn op de sprong. En dat is in kwaliteit in de moderne parcoursen die gewaardeerd wordt. Die zou ik beter kunnen zeggen die gewoon hard nodig is. Dat geeft die Fin-Fin. Sisu, de merrie die u ziet, stamt af van Solitaire, Voltaire, Libro H. En vervolgens een brokmerrie, Freule, afstammend van Zaire. En die Freule die bracht dan een internationaal springpaard op 130 niveau van Warant. En een ZW, de schuwpaard van Lancet. En dat zie je dus een beetje in dit stammetje, die tweeledigheid. Van Zonnevank, de prestatiemerrie van Commandeur, we hadden het net over, bracht dat Grand Prix springpaard van Sultan. Ook een lichte toerpaard van Sultan. Kortom, een prestatiemerrie op de achtergrond die met Fin-Fin en Solitaire in de springrichting is.